De levenscyclus van een bankbiljet. Jaarlijks bepalen de Europese Centrale Bank en de Nationale Centrale Banken van het Eurogebied hoeveel bankbiljetten er nodig zijn om aan de vraag te voldoen en slechte biljetten te vervangen. De Nationale Centrale Banken produceren de biljetten dan. Ze ondergaan strenge kwaliteitscontroles voordat ze naar commerciële banken worden vervoerd. Elke bank moet genoeg biljetten hebben voor haar klanten. Die nemen de biljetten op en doen er aankopen mee. Een winkel die biljetten ontvangt, moet controleren of ze echt zijn. Winkelklanten krijgen weer biljetten als wisselgeld. Alvorens die te accepteren, kunnen ze gemakkelijk controleren met de voel-, kijk- en kantelmethode. De bankbiljetten circuleren onder winkels, klanten en banken. Vuile of versleten biljetten gaan terug naar de nationale centrale banken. Daar worden ze zorgvuldig op echtheid en gaafheid gecontroleerd. Slechte biljetten worden vernietigd en vervangen. Goede biljetten worden weer in omloop gebracht. Dat gebeurt meer dan eens, zolang ze in goede staat blijven. En dan begint de cyclus opnieuw. De euro, ons geld.